Wie is dat? Ik heb ook niet een idee. Maar dat kan weer een internationale act geweest zijn, hè? Onze bolle O. Ja. Dat is Isabelle A. Oh, godverdomme zeg, ja. Hij wil voor de liefde leven. Hij is teder, hij is zacht. Alles moet je hem vergeven als hij naar je lacht. Hij is soms nog een kwajongen. Hij is speels net als een kind. En zijn ogen vragen steeds of je hem nog bemint. Oh, hij wandelt door mijn dromen. Oh, hij fluistert in mijn oor. Hij kent me door en door. Ik voel me hemels. En zonder hem is het een hel. Hemels. De tijd met hem gaat veel te snel. Maar met hem red ik het wel. Hemels, voel me hemels. Hij wil op het leven jagen. Hij wil proeven van de nacht. Ik wil dansen door de dagen als hij naar me lacht. Oh, zeg, dat is toch een schoon kind? Ja, dat je daar dan voor viel. Nu, de Willy is de chauffeur, hè? Dus Isabelle A met Willy Sommers. Ja. Ik ontdek hier Die was helemaal... de gossip van de 90s. Ja, maar ja, Sommers is een versierder zelf. Gaat dit nummer dan ook over Willy Sommers? Hij fluistert in mijn oor. Hij kent me door en door. Ik voel me hemels. En zonder hem is het een hel. Hemels. De tijd met hem gaat veel te snel. Maar met hem red ik het wel. Hemels. En zonder hem is het een hel. Isabel was een hele belangrijke schakel bij Tien om te zien. Omdat hij had echt een race hits van op hele jonge leeftijd. Ik denk dat ik nog geweten heb dat hij doorbrak en dat hij eigenlijk 13 jaar was of zo. Die was echt heel jong. En die is eigenlijk, zoals ze zeggen, growing up in public. Die is eigenlijk volwassen geworden onder de camera's van Tien om te zien. Ook Willy Sommers had dat door. Hemels, en zonder hem is het een hel. Hemels, de tijd met hem gaat veel te snel, maar met hem red ik het wel. Hemels, en zonder hem is het een hel. Hemels, de tijd met hem gaat veel te snel, maar met hem red ik het wel. Hemels, en zonder hem is het een hel. Hemels, de tijd met hem gaat veel te snel, maar met hem red ik het wel. Hemels, ik voel me hemels. Hemels, voel me hemels. Ah ja, die dansers. Die dansers, daar was ik zot van. Zot, dat was... Amai, die hebben... Ja, daar proberen we altijd dicht in de buurt te zijn. Zijn die handen? Die had ook zo precies veren in haar potten zitten. Hè? Zo van die, ik wil zeggen van die ijzeren veringen zo. Hè? Gelijk Sam Goris. Ja, maar die was ook goed op het podium.